Zo'n niet begonnen is met de onlist van het glasvezelnetwerk in Ljouwert, is er meer dan 100 keer een gaslek ontstaan. In zo'n geval is dat net of te laat meld. Onacceptabel vindt burgemeester Kronen. Ik vind dat we er nu bovenop moeten zitten, want er is vorige week toch een melding niet gedaan van een mogelijk gaslek. En het moet wel onmiddellijk gemeld worden, dus dat heb ik de partij ook laten weten. Ja. Maar hoe kan het dan totdat het gebeurt? Ja, dat is een fout. Dus daarom heb ik het nu ook in handen gegeven van het agentschap. Wat gaat over de controle op dit werk. En die zullen er denk ik ook vandaag meteen op reageren. De medewerkers die een gaslek net meldt hebben al van het werk afhellen. Het agentschap Telecom kent erna ook al het werk stil is als het weer misgaat. Maar gaslekken jaren er wel bij. Heb jij wel eens een gaslek gemaakt? Heb ik wel eens gedaan, ja. Ja? En toen? En toen heel veel gas, hè. Ja. Bellen meteen brandweer. Meteen melden. Meteen melden, meteen maken. Ja. Ja, het gebeurt hier wel eens. Het is niks aan te doen. Het gasleidingnet in Ljouwert is oud, van minder kwaliteit en het leidt net z'n jip. Het zijn ook helemaal niet stevig. Oude leidingen zijn heel fragiel. Ja. De nieuwe kun je nog een beetje tegenaan zetten. En dan hoeft hij nog niet meteen kapot te gaan. Maar die oude hoef je hem even tegenaan te zetten en dan barst hij al. Naar verstaltie is het net weer dat een stikkende gasleiding samenwerkt bedobben wordt. Ik durf het in ieder geval niet. Daar heb je te veel verantwoordelijkheid voor. Straks dan gooi je het zo dicht. Dat kan eigenlijk helemaal niet, want er blijft gas uitkomen. Ja? En dan, dan hoopt het zich op en dan blaast het hele huis een keer op. Ja. Dat is ook voorgekomen. En dat wil je niet op je geweten natuurlijk. Nee, natuurlijk niet. Maar geldt dat voor al je collega's? Ja. Er zijn hier een stuk of 30 ploegjes. Wij zijn er één van. En bij ons is dat niet zo. Wij letten er wel op.